Oh, dit begint al goed, Jere. Dit begint al echt heel goed. Hey, fan. Pizza is gegarandeerd warm en fris. Dat is net echt een logisch antwoord. Fan, ik ben blond. Sorry. Nee! Fan, wat je deed. Fan, wat je deed. Sup, meisje. Hallo. Welkom. We gaan je het weer hele leuke mapjes dan. En als het ding zie ik wat voor mapjes geven we dan. Je moet het zien. Maar wij gaan lekker beginnen met mijn Roblox. Ik zou zeggen, geniet er lekker van. De eerste map wat wij gaan doen, jongens. Maar wij gaan in van de bekendste Roblox games ooit spelen. De bekendste Roblox game. En dat is Work at the Pizza Place. Want wie wilde nou net werken in een pizza place? Yes! Jongens, we gaan spelen. We gaan speel doen. Wij zullen hier alle jaren meesken. Maar oh, dit begint al goed, Jere. Dit begint al echt heel goed. Shit. Dit begint echt super. Dit begint echt super, jongens. Super, man. Jongens 60. Super. Dit is bezwaarder. Is ik nog niemand, jongens? Ik wil een leverancier. Ik zie er wel echt fancy uit nou. Yes. Oh, ik ga al direct u vertellen. Yeah! Ik krijg mijn yield. Oh, we hebben snack. Jongens. Wij gaan... Kijk nog een keer u vertellen. Wat is dit? Voor de mensen die je de vorige keer niet hebben beëindigd. Yes! Ik krijg yield. Jongens, wij gaan een verzorgen. Samen met mijn fan. Dat wij gezellig de pizza place leverancieren ding. Oké, jongens, we gaan erin. We gaan erin. Wacht, ik doe 3? Ik heb 2-3. Oké, jongens. Jongens, ik ben heel goed in auto rijden. Hè? Kijk, een eigen auto. Wacht je. Ja? Ja, jongens. Wauw. Wat klinkt dit goed, hè? Wauw. Een mooie auto. Ja, mooie auto. Ik zit hier nou wel een beetje klem. Help, ik zit je vast. Fan. Oh nee, wacht. Yes. Oké, mooi. Jongens, wij gaan alles erin van. Hey, fan. Als nou even die vrachtauto vult, dan vul ik deze. Is dat een goed ding, fan? Ik vind het een heel goed idee. Als nou even die vrachtauto doet. Oké, jongens, wij gaan naar de pizza place. Want we matten dit terug. Ja, we hebben een bezorger. We hebben een bezorger daar. Maar we gaan 2-3. We hebben een goede 2-3. Jongens, alleen 2-3 niet echt wat de gevaar is. Net had er een skill, ja, de skillpad op een dik laat hetzelfde, maar de skillpad niet net op een dik lezen, wat logisch is, weet je wel. Wat logisch is. Misschien hoe goed ik achteruit kan parkeren. Koek dat mij niet echt zo goed. Ik bedoel dit zo. Misschien hoe goed wij bezig zijn. Wij zijn zo goed bezig, jongens. Yes! Voor werken! Ik heb wat dieren niet meer leven, jongens. Ik heb wat dieren niet meer leven. Hey, fan! Fan, je hebt me net. Dat is wel jammer. Ik denk dat fan het zou wel een keer redden. Wij gaan eens even wat oors dan. Net wat oors speelt zien. We gaan oor het job wezen. Wat gaan wij wezen, jongens? Hoi. Oké, ze is een sub. Maar ik sub, ze is een sub. Sub! Nee! Is wat? De manager gaat gewoon voor. Ik ga haar ontslaan. Jongens, ik ben een cashier. Ik wil een cashier wezen, jongens. Ik ben goed in cashier wezen. Praten. Hoi, wat mag ik uw bestelling opnemen? Wat was het, hè? Worst en pepperoni. Dat is toch hetzelfde? Wat was het, hè? Worst en pepperoni, dat was... Oké, nee, oké. Nee, oké. Dat is een blikje. Oké. Oh, ik mag als je mezelf praten. Nice. Laat me weten wat u wilt. Geen haast. Nee, geen haast. Wat wil je? Ja, wat was nou? Wat wil ik zelf? Yes! Goed zo. Wat een goede keuze. Wat was nou, hè? Leuke zin. Wat wou u willen? Lijkt alles wel lekker. Nou, wat wil je hebben? Ook een goed zo. Thanks. Wat was nou, hè? Uw order, alstublieft. Kijk, wat was het, hè? Dan komen ze hier bij een pizzeria en dan mag stinken. Weet je wat ik doe? Ik zou boeten al wat we willen hebben, weet je wel? Dat was denk ik hier goed zo. Onze pizza is gegarandeerd heerlijk. Als nou een blikje fris neemt, dan ben ik echt disappointed in you. Ja?
Goed zo. Dat was het, hè? Oh, dat was die. Oh, oké. Pizza warm en fris. Warm en fris. Onze pizza is gegarandeerd warm en fris. Dat is net echt een logisch antwoord. Wat was het nou? Wat voor pizza zou je willen? Als het steeds nou blikje fris, dan Manager! De manager open. De manager is open. De manager. Wacht, jongens. Ik ben de manager! Yeah! Doei! Ik ben de manager nou. Waar is Fan? Waar bist? Fan, waar ben je? Waar ben je hier? Geen bonus. Yes! Ik heb Fan een bonus, Joen. Yeah! Nee, wist wat ik wil? Maak medewerker van de dag. Zo. Nou, is Fan is medewerker van de dag, jongens. Ik heb hier Shin. Wie is een pizza inpakker? Niemand is een pizza inpakker. Maar ik ben de manager. Ik hoef niks te doen. Dit is, ik ben een manager en ik wat ding doen. Waar ben jij? Hier. Goed zo. Zie, deze gozer is goed aan het werk. Goed zo. Ik ga zeggen sub. Sub. Nee? Hoe is Fan bezig? Fan is goed bezig. Sub. Subscribe. Ja jongens, subscribe op Chill. Subscribe op Chill. Dit is de beste. Wij gaan, jongens. Ik ben nou net meer, de mooie, de manager. Ik ben met de manager, jongens. Wij gaan een beetje een eng speeltje doen, jongens. Wij gaan wat angst doen. En voor de mensen die in de Discord zitten en een speciaal rankje hebben, die weten wat wij gaan spelen. Maar wij gaan Entity Fraud spelen. Oh. I am sappig koekje. I have a dokter. Ik heb een dokter, jongens. Mijn dokter helpt mij. Oh. Ik bad naar mijn dokter. Meesken Shumi. Oh. Mijn dokter praat, Jimmy. Sappig koekje. Dodelijk is het wurg. Oh nee, het gaat prima met mijn pet, gelukkig. Hoe hij slipt. Ik ken het slipt, jongens. Hij shut me on. Maar hij is net... Waarom is hij net sliepen? Ik wil net sliepen, jongens. Ik wil net sliepen. Ja, waarom ne? Waarom ben ik daar? Sappig koekje. I look at him. Ik zie hem. Waarom is hij sliepen dan? Ik denk niet dat dit werkt, dokter. Sappig koekje. We only doing this for a while. We al ligt dit een maand hier, jongens. Ik zie naar mijn dokter. Hij wil me peanut doen. Dat is niet mijn bedoeling. Ik maak je Ruud. Mag ik nou voort? We hebben nog steeds een jaloere sappig koekje. Ik ken het voort. Is dat oké? Nee, ik maak je voet. Sappig koekje? Ben ik oké? Ik ken het adem. Hij dat. Hij belt voor help. Heeft hij mij vergiftigd? Meest Karine voor help. He must. Oh nee. Bob! Zeg ik die nou Bob? Bob! Dat wie Bob. Bob zeg ik. Ik zeg Bob wel. Bob, ik zeg die wel, Bob. Maar je bent heel volle... Hey, Fan! Yes! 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 We hebben een voet! Hoi, Fan. Fan, waar is de uitgang? Volg. Waar is de uitgang? Fan, ik achtervolg daar. Waar is de uitgang? Wist je dat? Wist je waar de uitgang is? Nee, hè? Doe maar nee. Oh ja, die kant op? Nee, we gaan die kant op. Fan, we gaan die kant op. Ja, we gaan die kant op. Ik heb een fan de uitgang zie ik van Doolhof. Hopelijk hebben we net Fan. We moeten we kort wijs zie ik.
Dan moet ik op wijzen in de hek net zo volle zin in. Geef ik dat op? Oké. Zie, ik ben heel... Door! Ik kies de gist in. Oh ja, Gil is fan. Hey! We zijn bij de ingang! Volgens mij. Van deze dorp. We staan 4... Ja, dan moeten we naar deze kant op. Fan, thanks. Yes! Ik heb mijn fan de eerste uitgang van de eerste dorp. En ik ben Bob in je kitchen kom. Bob is net leuk. Bob is net leuk. We gaan naar Bob. Bob is vreselijk. Oké, go fan. Yes! We gaan naar het tweede dorp. Naar het tweede dorp. Oh nee. Fan, maar ook eens voorop. Ook eens voorop. Hup. Nee, oké. Ik moet voorop. Oké, thanks fan. Thanks. Thanks dat ik voorop mag. Hier ik nodig in mijn leven fan. Wat wij denken is die schuld. Ik wil steeds dat we deze kant op maken, maar het is die schuld, fan. Oh nee, we gaan die kant op, we gaan deze kant op, we gaan deze kant op, we gaan deze kant op, goed zo. We gaan deze kant op. Waar is dit nou, die? Dit rint, die. Andere kant op. Ik ben blond, fan. Ik ben blond. Fan, ik ben blond. Sorry. Nee! Fan, we gaan die. Fan, wij gaan die. Fan, wij gaan die. Fan, wij gaan die. Fan, wij gaan die. Fan, zie achter die, we gaan die. Als hij fan als eerst pakt, ben ik veilig. Ja, dan zit hij wel achter mij, jongens, zeker. Ja, thanks. Thanks, maar hallo, hoi Daan. Nou, pak mij dan lekker maar, hè? Hè? Jongens. Wij gaan, helaas. Stoppie. Ik hoop dat je het leuk hebt, hoor. Ik hoop dat je hem bij mij gezellig hebt, hoor. Maar jongens, jouw like, kom in de Discord. En jongens, dan zie ik je hem de volgende keer. Jongens, doei doei!